Het is 8:14. Hey, goedemorgen. We zeiden het al, we hebben iets te vertellen vandaag. Aha. Het is vandaag vrijdag 24 juni. Het radioseizoen zit er bijna op. Mm-hmm. Op 1 juli is er de foute 128, dat weet je ondertussen. 'S Avonds de foute party. En een dagje later gaan de deuren van ons beachhouse in Oostende open. En daarna is het september en dan gaan wij twee opnieuw samen radio maken. Hoera! Hoera! Maar... we gaan dat wel doen op een ander uur. Wij gaan de avondspits presenteren vanaf september. Dus dat is tussen 4 en 7. Maar wie gaat er dan de ochtend doen? Hey, hallo? Hallo. Dames en heren aan de lijn, Sam en Heidi. Goedemorgen. Goedemorgen. Yo, yo, yo. Jongens, zeg, 7:15, zo vroeg wakker. Dat is verschrikkelijk. Het deed een beetje pijn. Heidi, vertel eens, omschrijf de pijn die je deed. En hoe laat ben je opgestaan dan? Ik ben opgestaan om 7:15. Oef. En ik voel de vermoeidheid achter mijn ogen, maar dat valt wel hoor. Okay. Ik kom er sterker uit. Dat is al veel. En Sam, hoe zit het met de wallen bij jou vanochtend? Die zijn permanent sinds ik 25 jaar oud ben, dus op zich valt dat allemaal wel mee. Dat zal wel in orde komen. Jullie naar de ochtend, wij naar de avondspits. Het is eigenlijk zoals een wijs man die ook in de bewakingssector werkt, zou zeggen... Oei, een position switch. Ja, een position switch. Maar wel een hele leuke, echt heel tof. Het is wel heel belangrijk voor de ochtend dat je daar goed op voorbereid bent. Wij hebben daar al een klein beetje werk van gemaakt. Ja, in jullie programma, nu in de avondspits, maken jullie altijd een lijstje, hè? Ja. Yep. Ja. Wij hebben voor jullie een lijstje gemaakt met 5 dingen die leuk zijn aan vroeg opstaan. Oké? Zijn die? Oké. Okay. Punt 1. Ja. Je staat nooit meer in de file. Okay. Dat is een heel belangrijke. De koffiebonen zijn altijd net aangevuld op het werk. Ja, dat is goed. Dat is heel tof. Dat is iets voor Sam, dat heeft hij graag. Ja. Nog iets belangrijk. In de namiddag is er geen volk in de supermarkt. Oh, heerlijk. Geen volk. Top. Het gemeentehuis is nog open als je thuis komt van het werk. Op de eerste dinsdag van de maand en ook vaak op donderdagen. Heel belangrijk. En misschien wel het allerbeste aan het presenteren van een ochtendshow. Maar dit is echt een goeie hoor. Je moet vroeg gaan slapen, waardoor je niet op café kan. Dus hoera, je hebt nooit een kater. Jepla! Yay! Alhoewel, ik heb, dat is nu niet helemaal waar. Ik heb het af en toe wel voor gehad. Maar op het algemeen... Jij hebt alleen een kater als je een krat rosé drinkt op zondagavond zoals Maarten. Dan kan je een kater hebben. Ziezo, voilà. Maar dat komt helemaal goed. We wensen jullie extreem veel succes voor die nieuwe opdracht. Wij hebben alvast heel veel goesting om die avondspits te doen tussen 4 en 7. Nou, wij gaan nu nog een weekje door in de ochtend. Nog een weekje voor we aan de foute 128 beginnen. En we gaan ons sowieso alle 4 nog keihard amuseren. En dan stellen wij voor dat jullie nu officieel jullie allereerste ochtendplaat aankondigen. Ja. Oh jong. Oh jong. Oké. Hey, de natie luistert mee, jongens. Ja, het is Empire State of Mind van Jay-Z en Alicia Keys. De introtijd is 9 seconden. Zijn jullie er klaar voor? Ja, ik ga beginnen, Heidi, en jij pakt over. Oh! Ja. Oké, goed. Ja. Hier gaan we. Oké. Voilà, beste Heidi van Tielen, de eerste aankondiging van een ochtendplaat door jou. Alsjeblieft. Dit is Jay-Z samen met Alicia Keys. Een heel goede morgen allemaal. Oh! Helemaal in orde. Tot straks, jongens. Yo! You. Make us cute.